Uit onderzoek van het Algemeen Dagblad blijkt dat de AIVD actief studenten benadert om informant voor ze te worden. Zo probeert de inlichtingendienst informatie te verzamelen over onder andere studentenprotesten in binnen- en buitenland. Maar hoe zou jij reageren als de AIVD jou benadert? Nee, zeker niet. Nee, ik heb de AIVD ook niet zo heel erg hoog zitten, vooral niet door dit soort dingen. En ook al die andere afluisterpraktijken die ze doen, vind ik een beetje raar dat ze allemaal doen. Nou, als ik echt persoonlijk benaderd word door de AIVD, zou ik denk wel raar opkijken. Maar ja, als ze redenen geven of waarom ik het zou moeten doen, ik zou het wel leuk vinden, denk ik. Ik heb altijd wel spion willen worden, dus lijkt me wel leuk. Ik zou het heel raar vinden. Het is een beetje een gek idee dat wij als studenten worden gevraagd door zo'n instantie om informatie te geven. Omdat we dan als een soort spion gebruikt worden. Het is een beetje gek gezien zeg maar, de actualiteiten, Amerika en zo, die ons bespioneren. Ik zou dat toch wel een beetje apart vinden. Ik denk niet dat ik zou gaan spioneren naar mijn medestudenten. Dat is toch best wel... ik vind het wel lastig eigenlijk. Nee. Ik zou het gewoon niet doen en ik zou niet weten waarvoor het zou dienen. Ik zou werkelijk waar echt geen idee hebben. Als je er een vergoeding voor zou krijgen? Nou ja, dat zou redelijk positief zijn dan, denk ik. Daar zou ik dan wel interesse in hebben. Nou, ik snap het wel natuurlijk, want je gaat er meteen middenin, ga je er zitten, bij de studenten zelf. Maar ik vind het op zich best wel raar dat ze het niet gewoon via een normale weg doen. En dan vind ik het ook echt heel erg gek dat ze er zelfs geld voor gaan betalen. Om achter, vind ik een beetje een achterbakse manier om achter geheime informatie dan te gaan komen. Kan je er een vergoeding voor vragen? Misschien wel, ik denk het wel. Ja, want dan voelt het ook echt alsof ik echt spion ben, hè, als ik er geld voor krijg.